Friesen zijn zeker geen klagers. Als ze een klacht hebben, zijn ze wel vasthoudend. Echte Friese doordouwers, om het zo te zeggen. Maar nee, er komen naar verhouding juist heel weinig klachten uit Friesland. En wat we hier direct merken is dat er toch heel wat mensen zijn die een afspraak met ons gemaakt hebben en langs willen komen. Gewoon wij werken er vanuit Den Haag. Maar dit weekend zet er zijn tournee door Nederland uiteen in uw provincie. De nationale ombudsman. De keuze voor Friesland was gewoon een keuze uit mijn hart. En het komt ook omdat ik hier schitterende jeugdherinneringen heb liggen. Ljouwert is de eerste halte dat inwoners kleien kennen over ingewikkelde regels en wetten. Dat ze mij in de piepzak zitten. Ik ken het op openbare dienst. Ik heb hier een vrije toegankelijkheid naar mijn invalide aangepaste woning. Daar zit alles om. Dat doet het nog 18 jaar. Ze hebben mij flitst in Grijns op het moment dat mijn auto in Kwaaien in de garage staat. Omdat het tal klachten hier relatief leeg is, krijgt burgemeester Kronen uit handen van de ombudsman het zogenaamde lusterend eer. Een soort van aanmoedigingsprijs. We blijken de minste klachten hebben van allemaal. Dus kennelijk doen de overheden het in Friesland goed, zeg ik dan natuurlijk. Maar dat is ook niet eerlijk. Het is heel goed dat hij zich laat zien. En dat als je een klacht hebt over een product van een bedrijf, dan ga je naar de Consumentenbond. Maar als je een klacht over de overheid hebt, dan moet je naar de ombudsman gaan. Er is net te veel meer. En ze willen van niks weten. Maar die gaan nu naar de advocaat erachter en er komt nog binnen kwart steeds uitspraak doen. Maar ik weet niet wat die mensen willen. Ahoeren. Nou, dit helpt zonder meer, want je komt natuurlijk maar dit soort instanties. Als je daarmee te maken krijgt, ben je in Haag gelogeerd. Meestal kunnen we door zeg maar, direct contact op te nemen met het UWV of de Belastingdienst en gaan ze maar door de klacht ook opgelost krijgen. Soms gaat het om iets wat veel structureler is. En ja, dan moeten we gewoon kijken wat de passende aanpak is. Ik vind het fijn dat er hier geweest is. Ja, ik heb mijn verhaal van kan. Jonker Ljouwert, die de promotietour van de nationale ombudsman, vanmiddag Haanzoon. Morgen is het Jereveen aan de beurt.